Zo, goedenavond. Zien we weer. Hallo. Ja. Gewoon 2 reviews in één week. Dat is echt niet normaal. Zie je niet gewend, hè? Nee, niet gewend. Ja, wat gaan we vandaag doen? Train 2. Spelke was met zijn Drake aan het spelen. Beetje fantasy-achtig. Zet je nog in het beginscherm, net zoals bij mij, joh, hè? Ja, ik zat in het beginscherm. Ja, zeg maar de setup van het, van het spel kan er nog einde bij, maar we hebben er een wachtwoord op gezet. Dus, deze keer is weer nemens lastig vallen. Het spelke, ja, het spel is met zijn 3 maximaal. Dus de bedoeling dat ze achter een of ander zwevend ding aangeeft wat de trein heeft. Dat is de bedoeling om dat te vinden volgens mij. En ondertussen kunnen ze dus van alle hindernissen puzzels tegen. Ja. En grappig is dat ze met z'n 3 eerder één pupje speelt. Maar dan kan ze real-time wisselen tussen al die pupjes. Ja. Dan mogen Ik denk dat ze ook elkaar moesten helpen dan. Ja. Dan moeten we even kijken, hè? Ja, ik zal hem even op play. Dat gaan we doen. Alright. Oh, ik moet nog even dit geluid muten van dit. Daar gaan we in. Skippen? Doe maar. Nou, het begint als de wizard. Oh, dan gaan we gewoon verder. Oh ja, we gaan gewoon verder waar we nou halen. Mag in principe niks goed. Het is gewoon het begin nog. Dit is toch de eerste kamer waar we begonnen, ja. Ik ben nu de gele. Groen is de blauwe. Blauw erin. Ziet er wel mooi uit. Veel fantasie gemaakt, dat is wel. Met de wizard kan ze blokken maken. Ja. Optellen. Optellen en zo. Dat is best grappig. Ziet er wel mooi uit, moet ik zeggen. Nou, dat is een beetje een guide wie ze dit spel nog maar spelen. Ja. Nou, je moest ook gewoon eens echt. Oh, nee. En zelfs dat lukt nog niet. Dat is toen een pratser. Ah, was het die zwijpbel. Ah. Oh. Path ahead was blocked, but this wouldn't stop the great wizard Amadeus. Amadeus? With his magic, Amadeus, he Amadeus. could lift objects. Kan ze vangen? Nee. Oh. Amadeus could also conjure boxes out of thin air. Hé, kijk wat ik kan, man. Oh, Echte wizard. er lijnt het over naar niks bij. Oh. Grappig dat ze altijd grijze op kan schrapen en zo. Ik denk dat we dat moeilijk moeten. Hé, spring erop. The light moved through the Get that? forest, Ja. leading Amadeus further. Torn between fear and wonder, he followed. Oh. Het is grappig dat ze met z'n 2 elkaar kunnen helpen zo. Wow, we zijn echt goed. Als je spaatje inhaalt of zoiets, dan springt het volgens mij harder. Of hoeriger, of zo Ik dat. spring met W. Nee, dat is als. Oh. Spring erop. Ah, kijk al. Hé, zo. Oh ja. Ik heb hem. Het is grappig. Is goed dat nu dat ding net zo muur gooien, wie ik dat nou doe? Toen ging ik erop staan. Daar is op staan. En dan kan ze dus samen met z'n 2 kan ze dan de muur komen. Dan loop ik dat los en dan. Oh ja. Misselijk jong. Hé, ik hoor hem lieg. Spring erop. Ja, dat ding is glad, man. Fucking paddenstoel. Kom even heen staan. Deze kant. Ja. Ah. Jo. Zal ik op hem lieg gooien? Jo. Ja. Goed. Nee, wat gewoon. I demand to know what's happening. Dat is de trein. Not this again. Dat is best wel grappig.
Kijk daar, is de Knight. De echte redder. Pontius. Amadeus. Get Hallo? the things. Hallo, We need Roy? to save the kingdom. What? Hallo? Oh, this won't do at all, Pontius. I've children Wat is het? waiting for me to come Nee, home. nee. I can't leave, but your magic's a Een need. kameraad van mij zit dat ik hallo moet zeggen. Dus ik zeg hallo. Ik zou er even Ah. zwaaien. Be over. Despite his reluctance, Amadeus knew that the heroes were needed once more. How did you end up here? Zo, kan je het skip even zo? Me check. Gewaar al? Yes. Ah, zo ja. Ja, de mot was Knight. Pontius had headed out that evening for their What's trouble on what? the peasant farms. Dat is 2. Oh ja, dat is ook een... Ja, dat schild kan ze zo... Ja, maar dat zou ook. A warlock must be behind this devilry. I'll find him and teach him a lesson with my sword. With my sword! Het is 2 wapens, hè. Zwaard en schild. En een hamer. Dat is ook nog. Ja, ik heb dat schild bij me. Of ik heb dat schild en dat zwaard. Luck. Dus ik kan ze alles mee afweren en zo. Tonight. Oh, dan. Zo springt ze dus hoger. Pontius searched the farm, but saw no one there. Echt tof gemak, hè. Ja, het ziet er echt These must have fled at the ziek goed. sight of me. Dus zegt hij door, hè? Dan ga ik even goed. Ja, die is nog maar verder. Oh. Of, dit moest het... Ja, wat dan, ja. Het toffe is, als er zo'n 3D-bril is, dan zie je het nog meer in 3D. Dat is wel echt tof. Ja? Nee, ik heb niet zo'n 3D-kaart, zeg maar. Wow, hey, pas zo omleeg Oh. schuiven. Voilà. Je moet de hamer pakken, denk ik. Oh. Oh, that looks dangerous. Ja, Die zitten me voor de gek te houden, die jongens. Ik moet zeggen, ik ben Tim, ik ben 7 jaar en ik doe een tovenaar na. en oh. Dat weet ik niet. Blasted reeds. I'll show you what for. I'm Pontius the Brave, and I won't fall in a battle with Ze Daniel. hadden kiers hier, man. Goed dat we met z'n tweeën zien. Die hebben het opgenomen. The trine. Pontius felt happy. He couldn't think of heb a er net. better quest than saving his kingdom. Dus dat dan. Ah. Late that night, Oh, dan zie je de vrouw Zoya was met. concealed in the shadows, hidden from the shimmering moonlight. Een kreppel en een... Dit vind ik toch wel het tofste puppetje. Ik kan ze met de rechter moesknoep kan ze... een rappel of Ja. zo'n... En met de gewone klik kan ze zo'n... ja, zo'n ding afschieten. Oh, volgens mij hebben we nog die dingen die we toen gedaan hebben. Kom, ik heb zo'n ease peel of gaat. Ah. Wie is dat dan? Ja, dat hebben we nog van toen. Ik heb dat toen geupgrade. Ah, dat zou kunnen. Passed through the town as Het doe ik het quietly volgens mij as met de possible. tovenaar meer dingen. Oh. Oh, Ja. Then she saw a glimmering light moving on top of the old church. komt ze nog? Nee. Oh. Ja, kom maar aan. Select. Ik ben naar Wie is de boven. kans naar boven? Ik ben naar boven op de kerk, jong. Wil jij dat versje? Hè? Wil jij dat versje wat hij opsteekt? Godverdamme. Nee, hè? Ja, nee, ja. Oh, dat is hè. The trine. How inconvenient. Skip dat weer. Ah, nu zitten ze alle drie bijeen. In the middle of the night. Not back to your old tricks and thievery. Oh, there's a perfectly good explanation for this. Tell me, where are we going? We don't really know yet. Something strange is going on. A new venture. Shall we go Ik moet there? even ergens op klikken van hem.
Die zeggen dat zich op de gras van The adventure was ready to begin. van Twilight Leagues. Amadeus worried, while Pontius looked forward to their new quest. Nou, ik heb aangevlogen. Mhm. Nou begint het eigenlijk pas erg. Dus hè, The adventure begins. dan kan Zal ze, ik de wissel pakken? ja, dan kan ze de hele tijd wisselen tussen poppetjes. Let's take a look around to find Ah ja, ik kan er meerdere maken. Ik ben bijvoorbeeld nou dit poppetje. En met 3 kan ik wisselen tussen dit poppetje, want hij is nog vrij. En dan kan ik weer terug wisselen naar de ene. Wie kost ook weer upgrades? Oh, tap. Tap. Nee, bij mij pak ik geen upgrades. Ja, ik heb wel dingen oh nee, ik heb de wissel geupgrade. Ik heb er geen. Oh, dat hebben we toen op Donderdine server gedaan ofzo. Kijk eens, als echt dat poppetje best aan. Welke? Doe het eens tweeën. Of ja. Nee, dat maakt niet goed. Jongen, ik kan er wel meer aan maken. Ah. 3 in totaal. Op zich is het wel handig misschien. Kan ze zo snel doorgaan als ze wel zeggen. Denk ik. Ja. Nee. Wat? Nee. Ah. Huh? Oh, volgens mij was dat niet de bedoeling. We denken ster rappel, dat kan ik niet zo Ja, goed. best nog moeilijk aan doen. Spring op de boom staan. Dat werkt het auto gewoon. Kan ze niet springen. Oh, dat moest hoe zit het ook weer? Dan moest je dat water erop gooien als je gaat. Ah, de boom staat mee. Ja. Water is ook tof, hè? Ja, het zit er wel in. Super. Oh, als ik hier op kan staan, dan gaat dat natuurlijk hier omleeg. Hier gaan. Hier zo dat gaat. Wat op hoeks. Oh. Mushroom. Badje. Powerful. I ought to see if it works on potatoes as well. To see if it works with potatoes as well. Het is grappig dat accent van de gast. Oh. Heet de koffie. Het is grappig dat hij zich zo op de grond doet vallen. Intruders. Oh, Oh, nou hoppakee. beginnen. We'll have to fight them. Catch Kom maar, kom maar. stick. We cook the big fat one. Attack. Waar bleef? Charge. Oh ja, ik kan het met de wissel. Als ze kan wel, ik dan kan ze die hè? oppakken, ja. Vergeet dat niet. Ja, ik ken het niet. Ik ken het gelijk. Van de cola. Wat dat is? Oh ja. Is this what we're here for? Slaying goblins? A simple, straightforward quest. I like it. I don't. De wissel is echt zo'n mietje. Ik denk niet dat dat de bedoeling is. Oh. Ik denk het wel, hè, maar ik kan toch zoveel boxen maken als ik wil. Kijk hé man. Oh, Hoppakee. held. Oh. Oh, ik ben P-boot. Ja, wat ben je aan het doen? Oh. Nee. Oh, kan ook. Klink. Ah, pak dat ding vast. Welk ding? Dus, Dit ding? Kan niet. Oh, hier is weer zo'n ding. pak, Maar pak. ik heb hem vast, ik heb de biers vast.
Ik pak de... Wat zou ik doen? Ik pak de jou en ik gooi dat in het gaat. Dat ga je nou nog. Weet je wat hij zegt? Ik gooi die in die pennen. Help. Het is grappig als ze gespechten dan eerst ook een ander geluidje. Ik ben ook doe het. Nou, hier is een checkpoint toch? Nee. Nee. Volgens mij is er daar overheen dat dan... Ja, dit is zo'n dikke bal is dat zo'n checkpoint. Oh, hier staat. Ja. Oh, dat is wel handig. Als je zo'n checkpoint hebt dan weer iedereen wel levend. Dat is altijd goed. Oh, Wat? dat denk ik per ongeluk. We bakken er echt niks van. No gewoon ik. Ik heb er echt van gebakken. Oh, ja. Kut, daar kan ik niet bovenop. Oh. Misselijk jong. Ik doe het gewoon zo, hè. Ik kan ze hem niet springen als wel. Is toe gelijk. Best zich daar vast aan het zetten. Ik ben niet vast aan het zetten. Oh, fuck. Fuck. Ah, je zet weer zo'n... Oh, Doe het, jong. ja, sorry. Van dat. Dat ik doe het ben, weet je. Veel is een pennenpuit. Dat is niet goed. Ik vind het wel vet. Vet spel. Ik kan het niet scheten. Nee, bescherm me gewoon. Oh. Oh. Nee, mij die moor neer. Hoe dus een wapenmes laten. Scrollen. Oh. Oh, I know. Ze hadden wel eens even shielden, hé. Kom hier hem neer. Spring maar. Ja, nee, dan krijg ik even een ander op die. Oh, wacht. Wat echt maar als eerste dan. Ja, nu schiet het alleen de bovenste. Kom maar. Oh, ja, kijk. Ja, wat doen we er nog met? Okay. Waar is het dat al? Oh nee, hij is in een... Oh, de level moest... Huh? Oh, daar zit de pinnen. What the fuck? Ja, ik kom er nu door. Ja, nee. Inderdaad. Ja, no. Succesvol. Hoe doe ik dat? Ja, weet ik niet. Op E of zo? Ja. Hoppa. Kijk eens aan. Dit dat denk ik Leuk, in de man. vlieg. Kak. Dus doe het. Ja. Wat is dat nou Ah. weer? Fortunate. Dan begint ze gewoon door... Oh, mag je niet zo, want we zitten toch hier. Ah. Kunnen we verder. Dat is altijd goed. Oh, oh, oh. What the fuck? Batja. Het is grappig, de hamer is echt best wel bruut. It's a nursery rhyme.
Ah, Hallo. That's a fun-looking rock. oh, Why, it's a huge snail. Enjoying a shower. Misschien moeten we dat ding eens even neerleggen. ja, dan moet nog ergens zo'n stuk boom. Hey. Oh, ja. Oh, Leg het weer neer dan. gaat er net zo in? Nee, kijk. Ik kan hier wel staan. Dus doe dat vast zo. Kijk aan. Oh, daar had hij wel zin in. There she goes. Kijk, ik sta in de niks. That's a healthy appetite, that one. Grappig hè? Oh, daar is die slang. Wacht even, ik moet hier even... Wacht, ik moet... Wat jong, De moest hier even al tappen. waarom? Moet ik je even laten zien. Zet. Oh, dat is eigenlijk een jouw plaatje. En de kameraad van mij gemaakt nu net. Nee, joh. Close. Let's get to the subject. Ja. Oh, dit is kak. Sorry hè, zetter. Maar mijn ding, dude. Hallo? Ja. Ja, wacht. Oh, springen. Wie komt zo dat aan? Geen idee. Dit is goed. Wacht, laat me de tovenaar heel even zien. Dus die... Zo. Oh. Kijk eens Dank wat je, dat dank geeft. je. Dat is wel vet dat ze echt zo met z'n tweeën moeten samenwerken. Oh. Op de troll. Kom mee. Oh, dit. Oh, wacht. En ik kan eraan hangen, maar zeg dit met de tovenaar even voor hoe doen. Het wiel erboven, ja. Doorheen jongens. Oeh, ik heb het gehoord. Wie komt zich dan nou dan? Hé, wie komt zich daar? Geen idee. Ik weet zoals ik kan het doen, ik kan zich doen laten gaan en deze is toch een checkpoint. Als zeg nou eens even... Zo hè. Ik ga het wiel vastpakken. Sorry, ik ben er al door. Pak jij door dat nu. Door dat nu. Rechts. Godverdomme, Left 4 Dead is er niks bij. Ja, echt hè. Hoe kun je dat denken genomen hoor? Wat ik denk. Ja, ik heb hier gewoon de kisten bouwen.
Oh ja. En als ze mechtig niet high is. Oh. Is that the wind blowing? No, it's the air coming from those pipes. Ah, zet ze met die kut pipes. Ja, nee. Zo heet het ook alweer. Volgens mij moest het door, ja. Vloemp. Maar we hebben al best wel lang deze eerste aflevering. Zullen we daar eens even kijken wat... Oh, hier is toch het einde van de eerste aflevering. The Van de jolly eerste looking stuk. place. Zullen we wel even kijken wat we brengen. Look, the Hey jong, serious business. It's monstrous. Hoeveel slijzen dan er moest je ook weer? op een manier doe het krijgen, hè? Ik weet niet meer wat ze ook alweer moeten doen. Oh, Ah ja, die polen moeten er onderuit. Wat? Die polen, nee, die moeten er onderuit. Wat is dat wizard? Beschermt toch wel, jong. Is hè? Hoppa. Ja. Dat is even goed gargantuan defeated. snakes and giant snails. Whatever next? Huge grilled pork, I hope. Ja. Really strange people. I bet Die andere you dingen die laten we wel zien. Maar niet nu. Dat is even de... The trine had brought our heroes to a strange forest, where they had encountered goblins and Ja. enormous creatures. Eens kijken, wat vond je Inderdaad. ervan? Ja, dat was wel tof. Het is leuk dat best ze wel- dat met zoveel of ja, dat het zo afwisselend is, zeg maar. Verschillende Ja, ik weet niet puzzels. of je vriend nog het toch- spel kent. Ik weet het niet. Van mijn camera weet ik niet. Van Dien? Ik vind het heel akkelig. Hallo? Hallo? Ja, ik weet het niet. Anyways, ja, het is wel een tof spel. Hm? Was zeker voor nog een keer te spelen. Ja. Ja, mag ik een cijfer geven, is het toch wel een 8 denk ik. Dus goed uitgewerkt. Ja, het ziet er zeker mooi uit. Ja, zeker dat. Het is leuk om te co-op te doen, dus Ja, ja, een dikke 8. ik ook. Oké. Ik denk Ja. dat we nog... Ooit gezien. Ja. Zullen we nog Hier. even verder spelen misschien? Jo. Zit ze er nog in of? Nee, ik heb het even afgesloten. Ah, oké. Ah, ja. Nou, tot de volgende keer dan. Ja, like ons op Facebook. Doe dat. Maar